De nieuwe BMW 2-serie cabriolet is pas de tweede C-segment cabrio van BMW, na de 1-serie cabriolet van voorheen. En daarmee kunnen we dus wel zeggen dat BMW rijkelijk laat is op dit feestje. En eerlijk gezegd zijn de meeste gasten ook wel naar huis toe. De enige directe concurrent voor deze auto is namelijk de Audi A3 cabriolet. En met een beetje goede wil heb je dan nog iets van een Golf cabrio of een nieuw Beetle cabrio. Ja, en dan heb je misschien nog een Mini en een Renault Megane CC, maar ja, die lopen echt wel op hun laatste benen. Dus nee, het is een beetje aan het uitsterven, de compacte 4-zits cabriolet. Jammer? Of missen we er eigenlijk niet zo heel veel aan? Voor het praktische aspect hoef je hem in ieder geval niet te kopen. Hoewel de 2-serie cabriolet flink groter is dan de 1-serie cabrio die hem voorging, is het ruimteaanbod nog altijd vrij beperkt. Een kleine laadopening geeft toegang tot een bagageruimte van 335 liter. Wil je openrijden? Dan gaat er ook nog eens 55 liter vanaf. Ja, en ook hier op de achterbank moet je je er vooral niet al te veel van voorstellen hoor. Ja, het is een stuk beter dan de 1-serie cabriolet, maar ja, dat waren ook een soort veredelde bagagedragers die je achterin kreeg. En nu? Nou, als je 1,80 meter bent zoals ik, je kunt er zitten. Dan zit je wel met je knieën tegen de voorstoel aan. Maar het kan. En dan alleen voor korte ritjes. En liever ook niet met kap open, want dan ben je een soort menselijke windvanger. Nee, dit is dus echt zo'n cabriolet waar je liever met z'n tweeën van kunt genieten. En dat lukt ook wel, want voor de voorste inzittende is het echt een hele prettige auto. De stoel kan lekker laag, als je dan de ramen omhoog houdt en de stoelverwarming aan, dan zit je goed uit de wind. En kun je dus zelfs nu, als het echt nog flink fris is, kun je gewoon open rijden. Dat is gewoon heel aangenaam. En mocht de lente nou echt niet mee willen werken, dan kun je ook rijdend de kap openen en sluiten tot 50 km per uur. Houd de knop ingedrukt en 20 seconden later zit je dicht. De kap is goed geïsoleerd, lekker stil. De rest van het interieur ja, is eigenlijk net als de 2-serie coupé en daarmee dus automatisch ook de 1-serie. En dat ziet er lekker opgeruimd uit, maar je merkt toch wel dat de mooie materialen die bewaart BMW liever voor de 3-serie en hoger. Want zo her en der zitten er wel wat plastics en kieren, ja, die zijn eigenlijk net even wat te grof voor het mooie. Gelukkig lijkt het qua rijden dan ook heel erg op de 1-serie en dat is goed nieuws. Vrij uniek voor het C-segment is het feit dat deze auto achterwielaandrijving heeft. Ja. Deze 2-serie nog wel. En ja, dan merk je toch dat de balans van zo'n achterwielaandrijver, het is toch allemaal net even wat prettiger dan een voorwielaandrijver. Dus hij is gewoon goed mooi in balans. Nou verwacht je van BMW een bepaalde mate van sportiviteit. Die zit er ook wel in, maar ja, blijft een cabrio. Dat betekent dat hij een goede 160 kilo zwaarder is dan de coupé. Je hebt geen dak, dus er gaat wat stevigheid verloren. Dus er zit wel een dynamisch randje in. Je hebt geen torderende binnenspiegel. Het is absoluut geen sompig kadetje. Maar echt sportiviteit, nee, het is geen echte keiharde roadster. Maar goed, het is wel een auto die lekker aanvoelt, goed in balans is. En je hebt niet het idee dat die in tweeën breekt als je over een verkeersdrempel heen gaat. De enige dissonant is de variabele stuurbekrachtiging. Variable sport steering noemt BMW dat. En dat wil zeggen dat de mate van directheid en de mate van stuurbekrachtiging, die kunnen aangepast worden. En dat werkt net niet helemaal lekker intuïtief. Zo af en toe stuur je in, dan wordt die installatie opeens wat directer. Dan blijkt je net te ver te zitten of je moet een stukje terug. En het wil ook nog eens gebeuren dat je op een rotonde rijdt en dan geef je wat gas. En dan doet de bekrachtiging opeens een stap terug. Dus dan moet je meer kracht gaan zetten. En dat voelt niet helemaal consistent. Dat is wat minder lekker. Dus een pluim voor het onderstel, maar die besturing kan beter. Net als bij de 2-serie coupé slaat BMW de basismotoren van de 2-serie cabriolet over. En dat is misschien maar goed ook, want er komt nog 160 kilo bij ten opzichte van de coupé. Dus je bent toch met 1,5 ton aan auto op stap. Je zult dus geen 214i aantreffen voorlopig. Het gamma begint bij de 218i, die heeft 136 pk. En wij rijden nu één trapje hoger, dat is de 220i. Die heeft een 2 liter turbo met 184 pk. En dat is voldoende. Het klinkt als heel veel, 184 pk, maar ja, gezien het gewicht van de auto en die achterapsautomaat met vrij lange overbrengingen, is hij eerder vlot dan dat hij echt snel is. Je verwacht gevoelsmatig toch een beetje meer van 184 pk. Maar goed, voor de rest is het wel een aandrijflijn die echt uitblinkt in rust. Die achterapsautomaat die schakelt gewoon op, nou, meestal al voor de 2000 toeren. Komt gewoon lekker vlot mee met het verkeer. En op de achtergrond jongleert hij een beetje door die achterversnellingen heen. Je hebt niet zo goed door wat er gebeurt, maar hij zit eigenlijk altijd wel goed. Dus het is een hele prettige, verfijnde, smeuïge aandrijflijn. Het enige wat niet echt wil lukken is om echt zuinig te rijden, want BMW belooft heel wat. Nou zijn we fabrieksclaims al gewend dat die wat optimistisch zijn, maar ja, 1 op 11 en dan heb je het wel zo'n beetje gehad. En ja, 1 op 11, die is niet echt heel voordelig. En dat past ook wel een beetje bij het prijskaartje van deze auto, want de prijslijst begint bij 36.500 euro. Ga je dan een beetje vinken op de optielijst, mag je toch al gauw rekenen op 40.000 euro of meer.
En dat is toch wel een hele hoop centjes. En misschien dat daar de matige belangstelling voor dit soort premium C-segment cabrio's ook wel een beetje mee te verklaren is.